Hallo, mijn naam is Leon en deze keer beginnen we de aflevering een klein beetje anders als dat jullie van mij gewend zijn. Dat heeft een reden, ik heb eventjes een update voor de SimCity video's. Die ga ik minder frequent maken. Op het moment heb ik elke dag een aflevering van een half uur van jullie. En eigenlijk wil ik dat blijven doen, maar op dit moment zit YouTube mij gigantisch dwars. Door elke keer mijn filmpjes af te keuren. En dat doen ze omdat er muziek in zit. En bij de laatste filmpjes zat er inderdaad muziek in. Maar dat is van het spel zelf. Bij het allerlaatste filmpje heb ik de muziek uitgezet. En simpelweg kreeg ik dus vanmiddag weer een mailtje. Dat het filmpje afgekeurd is om... onduidelijke redenen voor mij, want er staat gewoon helemaal niks, geen informatie over waarom het nou eigenlijk afgekeurd is. Dus ik ga dit eventjes iets lager pitje zetten en ja, ik vind het heel vervelend voor jullie, maar ik blijf gewoon wel doorgaan en de stap blijft ook gewoon doorgaan. Dus maak je daar geen zorgen om. Maar het is nu heel eventjes een trapje lager als normaal. Zodra alles weer goedgekeurd wordt, ga ik gewoon weer verder en zullen jullie weer dagelijks updates krijgen. En ik ga binnenkort meer filmpjes maken. Meer games spelen. Waarschijnlijk zal er iets van Minecraft bij gaan komen. Al is daar wel al heel erg veel van. Maar ik speel het zelf namelijk erg veel. Dus is het voor mij ideaal om daar ook iets mee te gaan doen. Ik wil meer spelletjes gaan doen. Ik zal eens even kijken. Zo in mijn lijstje. Ik heb... waarschijnlijk dat ik nog iets met Antichamber ga doen, maar dat durf ik je nog niet te zeggen. Dat kennen jullie waarschijnlijk ook natuurlijk allemaal wel. En ik wil misschien iets met Far Cry 3 gaan doen. Weet ik ook nog niet. Ik heb nog Bioshock staan, al is dat natuurlijk wel al wat ouder. Maar ik zit er aan het denken om daar gewoon met deel 1 mee te beginnen. En dan straks de overstap te maken naar de nieuwe serie. Ik weet nog niet, ik heb het nou even zo niet bij de hand wanneer die is. Maar dat probeer ik, ga ik zo proberen zo goed mogelijk aan te sluiten. En zo zijn er nog wel meer games waar ik misschien wat mee wil gaan doen. Maar dat krijgen jullie op een later tijdstip nog wat te horen. Ik hoop dat het voor jullie duidelijk is waarom ik het eventjes op een laag pitje zet. En ja, dat zeg ik. Zodra het goedgekeurd wordt allemaal weer, ga ik gewoon weer elke dag filmpjes maken. En is er helemaal niks aan de hand. Ik wens jullie heel veel plezier met de komende aflevering. Hoi! Hallo lieve mensen, daar zijn we weer. En we gaan weer een half uurtje SimCity spelen. Nou, zoals gezegd zou ik het een en ander gaan updaten hier. Ik heb al aardig mijn best gedaan, denk ik. Er zijn een aantal windmolens verplaatst. Ik heb een zonne-energiepark neergezet. Ik heb hier een raar iets. Even zien. Ik heb volgens mij in de tussentijd een universiteit neergezet. Ik weet het niet precies wat ik bij de laatste aflevering gestopt ben. En zoals jullie zien, is er heel veel industrie verbeterd eigenlijk. Veel schoner geworden. En dat gaan we als het goed is hier op klikken en we zeggen luchtvervuiling. Dan is er eigenlijk nog maar één bedrijf wat er enorm uitspringt. En grondvervuiling, ja, dat is nog best wel heel erg aanwezig. We zijn inmiddels overgestapt. Op een rioolwaterzuivering in plaats van de normale dumps, rioolwaterdump dingen zeg maar, die ik eerder had aangelegd. Nou, de stortplaats houdt het allemaal nog prima bij, dus daar gaan we allemaal niet te veel aan doen. En ik geloof dat ik hier een ballonnetje zag. Ik ga eventjes...
Maar ik kan nog niet en ik weet voor God niet hoe ik het moet gaan doen. Ik ga het heel eventjes dit wat lager zetten. Maar ik moet te veel herrie toepassen. Oké. Okay. Verder spelen. Kijk, want ik wil dus wel onderwijs op één dag meer studenten om je volgende upgrade te verdienen. Capaciteit 500. Dus ik denk dat er meer dan 500 studenten aanwezig moeten zijn. Dus daar gaan we dan maar eventjes nog op wachten. Waar staat het bedrijf? Is dit een bioscoop of zo? Ik denk het. Dit is een studentenhuis. Dit is de hogeschool. Hier is de middelbare school. En dan hebben we hier nog onderaan. Basisschool, nou dat is nu niet zo druk, het is alweer 5 uur. Een grote bank. Maar, even kijken, ik heb nodig meer plaats voor commercieel gebeuren. Dus dat gaan we even neerzetten. Hier zet ik nog wat meer. Oké. Gaan we heel even afwachten hoe dat loopt. Dat loopt terug, dat loopt op. Nou, zoals jullie zien zijn er een heleboel appartementen bijgekomen. Dus de bevolkingsdichtheid loopt ook aardig op. Dus even kijken, hoe ver zitten we? 35.000 van de 75.000. Het is nog niet veel. Ik moet meer. Want ja, ik wil afdeling transport. Ja. Ik werd eventjes gestoord. Sorry daarvoor. Maar ik wil dus meer gaan neerzetten. Want ik wil het vervoer. Toerisme vind ik niet zo belangrijk. Afdeling veiligheid, ja, is wel leuk, maar niet, nou ja, voegt niet veel toe. Er wordt wel veel geprotesteerd. Mijn vader hield niet van. Ik voeg een wetenschappelijke opleiding toe, ja, dat vind ik prima. Welkom 40.000 inwoners, bouw je droomwoning. Even kijken hoor, hoeveel zitten we nu? 36.000. Bouw je droomwoning. Ja, dan moet ik dus mijn huidige woning slopen. Waar staat die eigenlijk? Hier al. En een nieuwe woning neerzetten. Oké, dus dan moet ik 40.000. Oké. Er wordt hier het een en ander gebouwd. Onder constructie. Het loopt nog niet heel hard op ofzo, dus daar maak ik me dan niet veel druk om. Het ene is te veel aan, vind ik, dus dat er dus best wel heel veel mensen zijn die werkloos zijn of gewoon geen geld hebben, zeg maar. Wat dus inhoudt dat ik meer banen moet gaan creëren. Dat gaan we doen. En zoals jullie misschien al opgevallen is, heb ik een extra icoontje bijgekregen. En dat is deze. En ja, wat hier staat, dat klopt niet helemaal. Ik loop niet helemaal goed. Maar ik heb een kleine stad. Ben ik begonnen. En daar gaan we nu eventjes naartoe. En dan gaan we meer werk creëren. En zodra dat een beetje loopt, gaan we ervoor zorgen dat sorry voor de snelle beelden, mensen. Gaan we ervoor zorgen dat mensen uit de ene stad hier kunnen gaan werken.
En op de enige manier, ik wou net zeggen, gaat dat niet zo snel, maar het gaat komt wel sneller. Het is wel vervelend. Ik leg gewoon een stukje in de weg aan nog. Zo. En dan gaan we de zones aanmaken. Hoppa. En hoe meer we daarin kunnen bouwen natuurlijk, hoe beter. Misschien nog gewoon eens met wat vrachten. Oké. Okay. Zo. Even kijken hoor, mensen. Langzaam komt het geld binnenlopen. Dus dat is goed. En even kijken. Dit gaat beter zo. Je zet wat bedrijven neer. En je loopt meteen. Dat is goed. Daar ben ik blij mee. Meestal zo natuurlijk. Om te voorkomen dat hier straks een probleem komt. Zo. Gok al goedgekeurd. Oké. Okay. Kijk eventjes rustig op. Ik ben even stil, maar dat ging niet. We gaan deze openen. Kost 400. Het loopt straks alweer op. Dan gaan we hier alvast dan weer een weg aanleggen. Want hoe meer weg ik hier heb, hoe beter, hoe meer industrie ik kan maken natuurlijk. Dus dat is goed. Helaas. Heel eventjes wachten. Oh, oké. Dan doen we het even zo. Langzaam wachten tot het allemaal binnenkomt. Kijk ik ondertussen heel eventjes naar iets wat naar mij gestuurd wordt. Oh, en ik heb een geluidprobleem opgelost, maar dat is niet helemaal eerlijk. Ik heb nu gewoon mijn iPad neergezet. Dan kan ik gewoon doorchatten. Oké. Dus dan hebben jullie er geen last meer van. Niet dat het veel uitmaakt eigenlijk. Oké. Zo. Oh. Echt niet. Daar niet in ieder geval. Zo. En wat ik nu heel erg hoop, is dat de mensen die, de bedrijven die hier komen, zeg maar, dat die gebruik maken, zeg maar, van de tech, de kennis van mijn andere stad. Maar zo'n vermoeden, ik heb zo'n vermoeden dat dat dus niet gaat gebeuren. Laat jullie door naburige steden zuiveren. Oké, maar ik heb hier dus die zuivering. Of tenminste, zuivering. Het is eigenlijk gewoon een dump. En als ik die dichtgooi. Dan gebeurt er helemaal niets. En dan loopt het gewoon simpelweg stop. You see? Dus dat vind ik raar. Dat moet ik eens even uitzoeken waarom dat is. En ik zie hier ineens. Dat is een update van vanmiddag. Klopt inderdaad, dat was een update.
Het geld staat hier nu bovenaan. Inclusief je bevolkingsdichtheid. Regiobevolking. Sorry. Ik heb een rood iets. Tekort aan arbeiders. Dat dacht ik wel. Maar daar gaan we nu voor zorgen dat die er komen. Hallo? Een beetje een nadeel. Even kijken. En wat ik ook zo irritant vind, is dat ik dus eigenlijk gewoon weer geen gebruik kan maken van de manier van handelen. Want dat is dus juist de bedoeling, dat arbeiders van de andere stad, die nu geen werk vinden, hier naartoe komen om er te werken. Nou, dat is dus niet het geval. Dus mochten jullie weten hoe dat in elkaar zit, dan hoor ik dat graag. Maar regent het hier? Ja. Ik vind het wel heel raar. Namelijk. Het is net als dat ik mijn zuivering... Dat gebeurt dus gewoon niet. Op de een of andere manier. Functioneert. Kosten, passagiers. Gemiddelde vrachttijd. Maar niet zo bijzonder. En als je naar... stadsoverzicht gaat. En ik ga naar zorg of arbeiders. Verhoog de landwaarde van je woonwijk op arbeiders. Oké, dus ik moet hogere landwaarde, maar het is weer onlogisch. Dit is raar, mensen, want het slaat helemaal nergens op. Want ik heb hier te veel aan arbeiders. Gaan we even naartoe, kijken wat meneer zegt. Even laden. Oké. Dan gaan we even naar de stad. Overzicht. Regio-overzicht. En dan zeg ik. Veel arbeiders. Hoog. Huh? Arbeiders. Maar ik heb al hoge grondwaarden, joh. Dus. Tenminste, volgens mij. Oh. Kaart, bevolkingsdichtheid. Nou, daar zit helemaal niks natuurlijk, dat is logisch, want dat is industrie. Er staat hier wat een en ander leeg. Dat is best wel een beetje vervelend eigenlijk. Hier zit. Kaart met bouwingsdichtheid. Oké, gelukskaart. Bevolkingskaart. Nee. Woonwijkkaart. Nee. Commerciële kaart. Industrie. Landwaardekaart. Kijk. Dat moet ik hebben. Goed voor hoge inkomens. Goed voor gemiddelde inkomens. Nou, dat is denk ik het meeste eigenlijk. Dus ik moet meer hoge inkomens. Dus dan zou ik zeggen, ik ga het dus even een paar parken plaatsen. Toch? Lijkt mij. Denk ik. Afgekeurd. Afdeling toerisme. Nou, ja, dat is weet ik. Kijk. Zo gaat die al goed. Kijk, zo gaat het helemaal goed. Appartementen worden helaas gesloopt.
is dan weer een beetje jammer. Oké, dus de grondwaarde is hier hoog. Dat is goed. Dat willen we tenminste. Lijkt mij. Nee, dat moet niet weggaan. Nee. Nee! Ah, nou ja, dan maar dan. Kijk, even die weg. Hop. Ja. Oké, dus we hebben nu best wel hoge inkomens. Of tenminste hoge, hoe noem je dat? Grondwaarde. En dat is goed. Want we willen dus forensen hebben. Dat gaat wel lukken zo. Kijk, het wordt overal wordt als een idioot gebouwd. Dat willen we hebben natuurlijk. Niet genoeg pensementen van vrachten. Ja, dat ken ik inmiddels nu wel. Daar word ik nu helemaal gestoord van dat dat zo is. Want dat kennen we schijnbaar dus niet op zien te lossen. Terwijl ik hier gewoon... nou, dat had ik dus niet. Ik wou zeggen genoeg ruimte heb voor commerciële doeleinden, maar dat had ik dus niet. Wat is dat hier? Is dat gewoon een opslag? En dat is hier ook. Het zijn gewoon random geplaatste dingen. Dat is op zich wel grappig dat dat in dat spel dus gewoon nu gebeurt. Er worden aardige appartementen gebouwd. Oké, dan. Wat is de bevolking? 30, dus dat is teruggelopen nu. Nee, dat is niet zo gek, want ik heb de helft van de mensen eruit gedonderd. Brandweer. Brandweer kan het niet aan, denk ik. Brandweerwagens konden we niet op tijd bereiken. Oké. Dan ga ik... Dat is misschien niet al te slim. Hier eventjes een soort van sluiproute aanleggen, denk ik. Dan kan daar de brandweer soort van overheen. Dan zal je zien dat het als een idioot gebruikt gaat worden als een echt een sluiproute. Let's see. Nou, dit loopt wel goed zo. Brandweer heeft nog steeds problemen. Ja, is goed, maar doe ik daar dan aan? En die Max is villa. Schiet ik geen bal mee op. Want die heb ik nou gebouwd en uiteindelijk heb ik er helemaal niks aan. Kijk, is dat nou leuk. Zomaar in het niks staat een huisje. Sport is goed, maar dan moet ik het wel ergens kwijt kunnen. En voorlopig gaat dat even niet lukken. Kijk, hier worden nu enorme villa's gebouwd. En waarom deze nou niet verbouwd en die wel verbouwd? Dus te koop, te koop.
Oké, laten we even naar het stadsoverzicht gaan. Het hospitaal heeft factures voor lage inkomens. Gebruik de regiomuur om nabij de steden om meer woonwijken voor lage inkomens te vragen. Oké, laden. Net werd het dus gevraagd om hoge inkomens. En nu hebben we hoge inkomens. En dan gaan ze vragen om lage inkomens. Logisch. Natuurlijk heeft arbeiders met hoge inkomens nodig. Verhoog de landwaarde van je woonwijk om nieuwe arbeiders in Natuurlijk te laten verrijzen. Ik word er hopeloos van. Waarom? Nou, luchtvervuiling lijkt me af te nemen, want het wordt steeds beter. Ik weet het niet. Ik heb denk het idee dat deze stad binnenkort gaat vastlopen. Ik denk dat het te veel wordt. Dat is wel jammer. Deze stad loopt wel best. Eigenlijk. Liep. Nou ja. Deze flabberol hier die doet niks. Want die moet gevangenen oppakken. En laat ik nou net geen gevangenen hebben hier al in deze stad. Want als je naar het kaartje kijkt naar criminelen. Laat ik het zo zeggen. Criminaliteit. Nou, hij rijdt hier al rond. Wat is dit dan? Opgepakt. Oké. Oh. Ik wil er niet wegklikken. Kijk, één misdadiger. Maar die kan ik niet echt wat mee doen. Die flapperrol kost eigenlijk alleen maar geld. Nou zou ik, voor de grap, en echt een verstandige keuze is het denk ik niet. Dat heel langzaam. Hard gaat het niet. Oh. Vandaar. Ja, die hebben we gewoon nog niet. Oké, dus je moet minimaal 1000. Ja. Ah, kijk niet. We zullen eens zien. Ja, ik zie je. Bedrijven vinden het leuk. En de mensen alleen niet. Dat vind ik een beetje jammer. Maar... Zorg ervoor dat de politie het misdaad al snel kan bereiken, zodat de vlucht niet kan vluchten. Files zijn dus heel onhandig. Ja, snap ik. Kijk, maar kijk hoe hard dat gaat. Achter elkaar reizen naar binnen doen. Mobiel. Oké, nou goed mensen, jullie zien het. Deze stad gaat nu
de verdoemenis in, om het zo maar even uit te drukken. Ik ben eigenlijk wel benieuwd wat er gaat gebeuren. Veel meer kunnen we toch niet gaan doen. Misdadigers. Hoe zit het? Bestrijd de misdaad. Brandweer. Kijk, heel mooi. Maar ja, dat is de politie die doet. En niet mijn grote vriend. Hier. Dus dat vind ik weer wat jammer. Oké. We laten dit eventjes zo gaan. Dat komt, moet wel goed komen, denk ik. Het is wel grappig hoeveel mensen daar meteen naartoe gaan eigenlijk. Hoe zit het met mijn lege gebouwen hebben we? Die. Oké. Budgetpaneel. Wat flinke leningen. Maar dat loopt straks kapot terug. Onderwijs. Veel meer studenten hebben en die heb ik gewoon niet. Dat is een beetje jammer. Oké, lieve mensen, ik hou ermee op. Ik ga het, even kijken wat ik ga doen. Misschien speel ik nog een klein stukje door. Misschien ook niet. Ik denk het eigenlijk niet. Dus, oh ja. Vergeet niet de video te liken en zo. En toevoeg aan je favorieten. Dat helpt mij enorm natuurlijk weer. Om gevonden te worden. En tot morgen, denk ik. Hoi, hoi.